Hey dames en heren, welkom bij de Watergravin. Een schitterend mooi water in Zeeland. Vannacht moest ik al helaas eentje lossen, maar ja, hengeltje net opnieuw erop en hij loopt in een half uur af. Dus yeah, hele mooie schub, 9,5 kilo. Even mijn mouw opstropen. En dan laten we hem of haar even zien. Echt een beauty. En sterk abnormaal. Hier is die. Wat een mooi diertje zeg. Wat een mooi beestje. Echt een beauty. Nou, ik denk dat dit nog wel meer oplevert. Oh, ben ik wijs. Yes. Yes, yes, yes. Er was wel een lekker aan het schuimen op mijn stek. Eventjes daar blijven, Maggie. Nee. En aansporen op de stek. Nou, een half uur later. Doedoet. Hangen. Nou. Hij heeft één beschadigd dingetje. Dus één schub weg. Maar voor de rest is het echt een beauty. Ik doe hem nog even andersom. Dat jullie hem daar ook even zien. Maar wat een beauty. Ja, die is wel rustig nu, want hij is helemaal opgestreden. Ik heb één beschadiging. Even een beetje water over zijn hoofdje. Wow. Heel belangrijk, dames en heren. Hou de vis nat. Heel belangrijk. Maar misschien nu de... Het is wel een beetje een... ja, redelijk druk baasje, maar dat merkte ik ook wel aan de hengel. Ja, je hoeft je eigenlijk niet om te draaien, makker. Wat een mooi gaaf licht buikje. Ja, echt een mooi diertje. Zo, echt heel erg blij. Nou, hier is hij nog even andersom. Oh, prachtig. Ik riep al, hij mist één schub. Ja, ik zal even doen. Maar wat een beauty. Zal bij de paai geweest zijn. Ik denk of misschien bij de struiken. Maar wat een mooi dier. Oh, moet die kop ook zien. Wat een mooi diertje. Prachtig. We maken even foto's. En dan mag hij weer in zijn element. Hoe eerder, hoe beter. Later. Ja, dat had ik al. Prachtig. Yeah, dat smaakt naar meer. Hoppa. De eerste op het nieuwe water. De Watergravin. Een aanrader voor echt iedereen. Niet alleen maar omdat het, ja, omdat ik er nu een heb. Maar ook omdat het is hier de hemel op aarde. Het is hier zo mooi. Die mensen hebben het echt heel erg strak op orde. Heel vriendelijk. Help je met alles als het moet. Ja. Ik zeg... snel even checken de Watergravin. Later. Oh, wat heet het. Een huisje. Er was weer een visje. Standaard jongens, even het schepnet goed uitspoelen. Nou, dit net hoort hier, je hoeft niet mee naar een ander water. Maar als je een hoop op verschillende wateren vis, even je spullen goed uitspoelen. En dan, ja, je komt het nooit helemaal. Maar dan maak je de kans kleiner dat je ziektes of iets anders overbrengt. Dus
Ja, ook weer een stukje wijze les. Heerlijk bakje koffie. Er is nog steeds in de bal. Nou, dames en heren, ik ben even aan het struinen met een hengeltje en er ligt hier een mooie schub in de bossen. Heel chill te chillen. Hij staat erg mooi op beeld. En ik denk dat jullie hem ook wel spotten. En dat weet ik wel zeker. Daar. Er ligt ergens een hengeltje met een vlakje. Daar. Strak onder de wateroppervlakte. Die vissen hangen nu erg hoog. En hier ligt er eentje. Heel relaxed te chillen. In de bossen. De beesten doen helemaal niks. Echt helemaal niks. Ik doe echt mijn uiterste best om het even stil te houden, maar het is echt heel spannend. Echt heel nice. Maar dan heb je het over beelden. En mijn hart die maakt echt overuren. Ik hoop dat hij er dadelijk even uit wil en dat hij een heerlijk hapje wilt. Nou, dan heb ik hem wel. Hij is niet heel dik, maar wel heel mooi dit. Helemaal in mijn elementje en hij ook. Nou, en houden jullie op de hoogte. Later. En dat op een vlakje. Machtig! Het hele water rondgestruind. Hoop gespot, maar niks wou mijn broodje hebben. Met een dobbertje. En ik denk, nou, ik heb nog één hotspotje waar ik weet dat er een hele hoop in de struik hangen. Ik denk, als het daar niet lukt, dan hang ik mijn richter weer aan. En dan, maar dan houdt het op. Maar deze jongen besloot nog even op het laatste moment, want ik wou net een blik mais halen. Hier bij vrouwtje op de stek, omdat ik dacht dat het beter was. Maar hij schuift rustig op mijn vlok af, die halve watering ook nog, en niet eens op de bodem. En hij greep hem. En nou is hij heel even de mijne. Ik ben echt blij. Oh, wat een sport. Recht onder de hengel. Echt recht onder de hengel. Hij schoot alle minuut de boom in. Maar ja, ik ben echt blij. Echt een beauty. Echt een plaatje. Ja. Yes! Nou, we maken even fotootjes. En dan mag hij weer in zijn element. Dit is nummer 36. Dus het smaakt naar meer. Op naar meer. We houden jullie weer op de hoogte. Later. Nou, luidjes. Release of the beast. Nou, het is niet een hele dikke. Maar meer dan welkom, ik doe even de rubber bootjes weg hier. Moet eens even kijken wat een parel. Wat een beauty. Echt uber blij mee. Ja, je mag. Nou, dat deed hij dus ook aan de hengel heel vaak.
Yeah, of een broodvlak. 35. 36. 25. 36, 25. Nou, het werkt hoe ik het wou. Op de richtjes wou het niet op de bodem. Ik denk door de hitte. Ik denk dat moet ze anders belagen. Ik hang mijn vlak erin. Half uurtje wachten. Er vloog er wel een hele hoop om mijn vlak heen. Maar deze jongen die had er toe. Yeah! Echt blij. Nou, het smaakt naar meer. Later. Hallo dames en heren. Welkom. We staan hier aan de watergravin. Dit is de eigenaar. Dit is Goedemiddag. Bas. Stel je even voor Bas, leg even het uit over het water. Nou, ik ben Bas van der Maas. Wij zijn anderhalf jaar geleden de watergravin begonnen. Ja, een lakkertje van 2,2 hectare. En op een privé domein. Als je het bij ons afhuurt, dan heb je alles voor jezelf. Inclusief twee accommodaties. En, ik ben hier heerlijk met je gezin vertoeven. Het is heerlijk rustig. Met het is een hele baan. Het is echt hemel. En mooi. Ja, zeker. Ja. Ik nodig iedereen hier uit. Graag ook. En daar is een heel mooi bestand op dit water. Echte schilderijtjes. En dat roep ik niet snel. Maar ik heb de foto's hier gezien. Nou, ik was alle minuten helemaal in love. Dat is iets wat je denk ik ook wel baant. Ja, zeker. Hele soort schilderijtjes. Ja, echt schitterend. En ja, hoe heet het? Hij riep het ook al. De rust, de ruimte. Helder water. Hele mooie vissen, eigenlijk alles wat je wilt. En nu voeg ik ook nog even bij. Ik heb al meerdere mensen gesproken die riepen, ja, maar het is wel redelijk duur. Maar split het eens met meerdere mensen. Dan is het helemaal niet duur. En dan heb je iets wat in onze ogen heel uniek is. Ja, ik kan er niks aan toevoegen. Nee. Dan laten we straks nog even zien hoe de hut eruit ziet, de blokhut ja. En het chalet. Ja. Gaan we nou ons best doen om nog een testje te hangen. En nog even lekker rammen. Ja. We houden jullie weer op de hoogte. En als wij weer wat hebben, dan tunen wij weer in. Later. Okay. Nou, goedemorgen lieverd. Goedemorgen. Midden in de nacht, dat is toch geen morgen? Ja, ja. Hey. Maar die joker heeft gewerkt. Ja, dankjewel Bas. Ja, dankjewel Bas. Kijk eens. Op twee netmaisjes met een paar maden. Nou, we schatten hem een kilootje of 7. Ik kan zo meteen nog even kijken, maar... Heel mooi hoog beestje. Ja, hij is hoog. Wat een mooi dingetje. Hoog en droog. Het was niet eens een dikke run. Ik dacht eigenlijk een brasem. Of had jij gezegd dat hier geen brasem zou nee, zitten? Nee, die heb je hier niet. Het was tuut. Hou me iets hoger, liefje. Meer was het niet. En ik sla aan, ik voelde van niks. Als er iets raars. Jo. Even omdraaien. Wist je, niet helemaal naar het spetter gaan. Dat deugt niet, hè? Nou, liefje, is die even andersom. Heerlijk. Echt een mooi beestje, hoor. Hij is best heel mooi. Helemaal niks mis mee. Ja, Bas zoekt ze ook uit, hè, of ze mooi zijn of niet. Ja. Ja, dat weet die jongen wel. Prachtig. Kijk, een hoge kop. Nou. Of over rug, achter die kop. Prachtig. Oh, we zijn hier weer blij mee. Hij is niet groot. Maakt de stand dan net even weer wat leuker voor me. Lekker. Heerlijk. Nou, ja, en wat roepen we dan? Yeah. Yeah. Heel erg onrustig.
Nou, dames en heren. Een beetje een dubbel gevoel. We spelen net een schilderijtje. Vrouwtje. Maar deze had ik ook net. Op een dubbele bloedwormboilie. Van de boiliefarm. Heel wijs mee. Hele mooie big. Hij is wel iets beschadigd. Maar we hoorden al, hebben ook gezien dat die vissen door de struiken heen springen. Ja, dan heb je dat wel eens dat er een beschadigt. Het is niet anders. Dat hoort erbij. Maar schitterende beestje en oersterk. Nou, ik doe hem nog even andersom. Daar heeft hij wel een lelijk wondje. Maar wel een mooi dier. Die heeft wel eens een hoge rug, hè? Ja, echt een hoog biggetje. Zo. Ik doe hem even netjes met de sling om draaien, dan beschadigt hij het allerminst. Of dan beschadigt hij helemaal niet, bedoel ik eigenlijk. Want laten we eerlijk wezen, mensen. De liefde voor deze vissen, hoe ik het dan voel, is onbeschrijfelijk. Spetter, spatter, splater. Ik heb nou wel allemaal spetters op mijn bril. Maar ja. Dat maakt mij oprecht helemaal niks uit. Want hij is binnen. Ja, you win from... En je loes. Oh, maar dat is live. Hij is erg onrustig. Dus ik doe het even rustig aan. Als hij maar heerlijk meewerkt op een video. En dat doet hij. Hij is echt wel beschadigd hoor, maar het is ook echt een beer. Echt een beuker. En ze springen hier vol door de struik heen. Nou, dan heb je wel eens dat er wat beschadigd hè. Als wij door de jungle lopen, dan hebben we dat ook. Nou. Alles weer rechtleggen. Standaard om de vinnetjes denken. Want die beesten mogen niet beschadigen. Oh, deze heeft op zijn buik ook twee plekjes. En ja. Bij zijn hier wat dingetjes. Hoofdvin. Maar het is een beauty. Ja. Ondanks dat hij beschadigd. Oké. Okay. Ja, dat is ook de werkelijkheid, dames en heren. Heel af en toe dan blijven ze wel rustig, maar ook heel af en toe heb je hypervisjes. Nou ja, ADHD, olé olé. Maar wel heel, heel erg mooi. We maken even wat fotootjes. En dan mag hij weer naar huis. Later. Nou, dames en heren. Ook deze mooie schub die mag weer in zijn element. En die wil het wel heel graag weg hoor. Wat een dikke hoge rug. We hebben wat beweging weer op de hengels, dus uitschakelen en door. Ik hoor hem weer. Ja, wij moeten weer door. Later. Nou, dames en heren, op de laatste dag bij de watergraaf. Rustig. Hand opruimen, ik was even op de wc. En dan kon in één keer doe-dut. Ik denk, ja, doe dan. En in één keer doe-dut-dut-dut. Zeg, welke hengel? Ja, de jouwde. Nou, ik heb nog nooit zo snel al lopen poep. Maar het was een lekker poepentijdje. Nou. Grappig. Maar we hebben een schilderijtje. En het was echt mijn wens op dit water. Om en een grote en een schilderijtje. De grote heb gespeeld in de struiken. Dat was echt een hele dikke. Maar mijn andere wens is werkelijkheid.
En die ligt hier. Echt blij. Zo. Het is een drukte markertje. Nou. Maar ik was hem even nat maken, dus hij mag even rustig blijven. Rustig, maatje. Rustig. Oh, hij is prachtig. Nou, we hijsen hem even omhoog. Het is niet een reus, maar met deze beschubbing hoeft dat ook echt niet. Wat een beauty. Die beesten springen hier door de struiken. Standaard laag houden. Dan maken ze niet een grote smakkert. Want dat mag echt niet. Oh. Rustig, rustig, Jokkie. Zo, je zal ook nog even nat worden ook, hè? Ja, hij moet me nog wel wat hebben. Als je rustig blijft, dan mag je naar huis. Eerder. Dan duurt het wat minder lang. Maar is dit mooi, dames en heren? Of is dit heel erg mooi? Hij is prachtig. Naar mijn mening is heel erg mooi. Een mooi hoog ruggetje. Echt een deugniet. Dat is echt hoe ik hem zie. Echt een beauty. Heel wijs mee. Echt heel erg wijs mee. Ik doe hem nog andersom. Is die wel beschadigd, maar ik riep net al dat het is door het springen in de struiken. Dat riep de eigen, en nou riep dat ook. Dus ja. Misschien ook wel een stukje paai. Ja, is jammer, maar je doet er niks aan. Het is al wel helende. Dus ja, mooi hoor. Echt heel erg mooi. Hier mist hij ook een half schupje. Even kijken hoor. Maar jongens, jongens, oh, dit is jongens. Ik ga even dichterbij. Ook mooi hè, die jaarringen. Wow. Ik duik gelijk even weg, anders is de camera nat. Ik doe hem nog even andersommetje. Hij is ook aardig licht. Maar dat maakt me echt niet uit. Ik ben hier zo wijs mee. Het is jammer voor de foto en film dat hij beschadigd is. Ja, maar ja, dat hoort er ook bij. Hoort erbij. Er is alweer een schubje aan het aangroeien. Even dichtbij, zal ik even laten zien. Hier is het schubje weer aan het aangroeien. Er ligt een vliesje op. Dus ja, niet te veel aan zitten, maar mooi diertje. Ik hang nog even in de lucht. Even achter, even een stapje naar achter. Doe die keer even op en af. Echt een mooi beestje, zeg. Prachtig. Heel wijs. Wow. Doe nou eens even rustig, man. Hele harde onderlippen, die haken als een huis in dat onderlipje. Haak van Bates Solutions. Heel wijs mee met die haken. En die, elke vis die ik haak hangen is als een huis. Echt als een huis. Prachtig. Jongen, jongen, wat een drukte man. Deze is echt wild. Nou, ik doe de spring dicht. We maken even heel snel foto's en dan mag hij weer in zijn element. Later. Fijne dames en heren. Een schilderijtje. Mijn wens met werkelijkheid. Die wou ik hebben. En het lukt ook nog. En dat is lekker als iets lukt. Nou Jochie, meisje hier mag naar huis. Hele dikke mug erbij, een langpootmug. Mooi hoor. Ja. Zo. Heel erg mooi. Heel chill acclimatiseren. Het blijft een beetje hangen. Jochie. Het is echt een bijtrekker. Ja. Ik liep net al in de film uit wel wat schade. Maar dat is omdat die beesten hier springen in de bossen. Nou ja, dan heb je dat, hè. Het is net als wij mensen hebben ook wel eens een schaafwondje. Nou, dat hebben deze doerakjes ook. Hij mag nou wel zwemmen.
Nou, hij denkt, ik blijf nog even lekker bij de water chillen. Oh, mijn beentjes. Ja, dames en heren, ook ik word een dagje ouder. Oh, wat een beauty, hè. Daar gaat hij. Mooi, hè. Echt wonderbaarlijk mooi. Heel relaxed, weer de diepte in. Nou, maatje. Later. Hele geslaagde week. Hier bij de watergraf en ik ben nog steeds helemaal in mijn nopjes. Ik voel mij nou een beetje de freke honk onder de hengelaars. Maar wat hier nog meer, man. Het is toch magic dit. Het is toch mooi. Ik ben echt heel blij. Heel happy. Helemaal tevreden. De eigenaren, Yannick en Else, hele lieve mensen. Hielpen ons, steunen ons. En nodigen ons uit hier op dit, op hun mooie water. Heel erg bedankt nogmaals. En wie weet tot ooit. Het is echt een verborgen parel, ja, hè, dit water. Het is echt mooi, hoor. Dus wij haken nu af, luidjes. Want we moeten nog opruimen en vrijen. Dus spreken we jullie later. Doei. Zo, en dan willen we opruimen. Bijna alles zit in de aanhanger. Op het laatste nippertje nog een dubbele rijen. Ja. Dus ja, ik heb nog maar één hengel op de steun liggen. Vrouwtje 3. Dus wie weet. Het riet valt ook helemaal onderuit. Ja, ik zal het even op de film zetten. Kijk, ja, riet is neergeslagen. Hoor het, jongens. Boem, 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 boem. Ah. Maar het regent even heel hard. Dus we moeten even wachten met de rest opruimen. En dan gaan we weer naar de volgende stek. Kom jij er ook eventjes op? Dit is de slaapkamer. Met kussens, dekbedden, twee bedden. Echt overal is aan gedacht. En kijk, we kunnen de luchtdruk ook nog even kijken. Hier zit een luie stoel. En een lekkere bank. Eerlijk zeggen dat wij de stretches daar neer hebben gezet. Nou, en dan hebben we hier natuurlijk de overkapping. Heerlijk. Kijk, bankje. Een tafel met 4 stoelen. Een open haard. En deze tafel. Oh, die is zo bijzonder. Echt leuk. Daar hebben wij van de week even gezeten met film kijken. Dat is dan de man, daar hebben we even mee gebarbecued. Er hangt hier een tripod om de weegschaal aan te hangen en de vis even te wegen. Er is een container hier gelijk achter waar je vuilnis kwijt kan. De werknemer van de maand. En daar heb je de werknemer van de maand. Onze shower. En dan heb ik het niet over de Engelse douche. Dus kijk, jongens, echt. Zo net hoogste het. Maar hier kun je echt lekker chill zitten, jongens. Heerlijk. Kijk, zo dicht bij het water.
daar heb je dan de vlonder. Wij hebben ervoor gekozen om de rotpots hier op de kant te zetten, in dat grasstrookje. Ja, je kunt hem natuurlijk ook gewoon op de steiger zetten. Er zit een trappetje bij. Maar ja, ik ben een beetje nachtblind, dus trappetjes en in de nacht is voor mij niet echt een go-go. Het is meer een no-go. Nou, ach, wat gaan we het hier missen. Wat een rust hier, wat een pracht. En mooie vissen. Helaas niet al te veel gevangen. Maar het moet ook een uitdaging blijven. Dan gaan we naar de volgende stek. We gaan nog even weer bij onze A-sponsor langs in Volkel. En dan waarschijnlijk door richting Nijmegen. Nou, kijk eens jongens, ons haakmat en de swing en de schepnet, emmertje, alles staat hier, water. En weet je waar we dan terechtkomen? Wij hebben in de blokhut gezeten, omdat dat meer ons ding is. Maar oh, als ik hier alleen op vakantie zou zijn en niet zou vissen. Eens kijken jongens. Wat een chalet. Prachtig. Er staat een stenen barbecue bij. Een tuinset. En twee heerlijke lichtstoelen. Er zit een houtkacheltje. Kijk. En een wasrekje. Verlengsnoer. Nee. Toby komt dus net aanrijden terwijl ik aan het filmen ben. Even vragen of Bas er is, de eigenaar, maar die is er niet. Want Yannick die zit nu bij de blokhut. Die is hier al even geweest, die heeft alles weer schoongemaakt. Maar ik laat jullie even de binnenkant zien. Eens kijken jongens. Oh, oh, oh. Weet je hoe lekker het barbecue is hier? Nee. Wajo. Toch? Dames en heren, ik sta nog even aan het water dadelijk, even afscheid nemen. Maar, het duurt niet lang, want in november mogen we hier weer naartoe. Yeah! Yeah! We zijn helemaal blij, we zijn helemaal verliefd geworden op dit water. Echt in love, ik wil hier eigenlijk wonen, maar dat is onmogelijk. Maar het idee is leuk. Ja. En we reizen dadelijk rap door. Krookje laten jullie even thuisjes in. En dan later. S'avond laten we het huisje even zien. Nou jongens, moest kijken. Een grote televisie. Echt. Prachtig. Eethoek. Een boekenkast met leuke boeken. Een heel groot aanrecht. Echt luxe jongens. Echt luxe. Even snel door. Slaapkamer. Eens kijken jongens. Oh, is dit mooi of niet? Een bokspring. Kasten. En overal zit de horren voor. Dus nooit last van muggen. Als je de horren dicht houdt. En vanuit de slaapkamer is het ook te bereiken. De badkamer. Nou, is dat mooi of is dat mooi? Een mooie douche. Alles erop en eraan. Prachtig. En dan hebben we deurtje 2. En daar is het toilet. Ook een kastje erboven. Ook hoor, uiteraard. Oh jongens, dit is zo prachtig. Al zou je niet vissen, je kunt hier ook gewoon op vakantie.